Volgende maand is de start van de restauratie van de molen in Zetzande. We zijn hier om nog eens te kijken hoe de molen eruit ziet voordat hij wordt gerestaureerd. De molenaar weet hier vast wel meer over. Mijn naam is Jan-Leen van Immerzeel. Ik ben de molenaar van Zuidzande. Hoe lang denk je dat de restauratie gaat duren? Als het goed is beginnen we volgende maand en dan zal het waarschijnlijk tot oktober duren ongeveer. Hoe oud is de molen? Hij is gebouwd in 1874. Wat wordt er gerestaureerd en waarom? Van binnen valt de schade in feite mee. Van binnen worden wel wat balken die in de muur zitten en die aan het rotten zijn. Die worden met epoxy weer goed gemaakt, zeg maar. En aan de buitenkant is eigenlijk alles slecht. De muur is heel slecht, het metselwerk is heel slecht. De stenen die barsten van de muur af omdat de muur vochtig is en dat de stenen geïmpregneerd zijn. Alle balken die je ziet, die grote zware balken, zijn allemaal rot. De wieken zijn rot, de staart is rot, dus van buiten wordt eigenlijk alles vervangen. En de kap komt ook een nieuw dak op, nieuw bitumendak. Worden er oude of nieuwe materialen gebruikt? Er worden alleen nieuwe materialen gebruikt. Is de molen vroeger ook met dezelfde materialen weer gemaakt? Ja, exact dezelfde materialen. We houden de restauratiewerken in de gaten. Tot ziens!